Hey doe, het is tijd van check. Morgen is de best. Check, shock en ontdek. Nog even en dan is het alweer vakantie. En tak om weekend is het vanzelfs Peerske. Neffens de Bijbel staat op goed vreed Jezus aan het kruis. En een paar dagen later, mijn Peerske, kwamen we daar libben. Daarom is Peerske, together met Christ, het belangrijkste feest van de christelijke kerken. Het hele Peerske-verhaal staat uitgebreid in de Bijbel. En is opgeschreven door verschillende mensen. En een van die schrijvers is Matthäus. En zijn verhaal heet het evangelie van Matthäus. 100 jaar later, dus nu 300 jaar lang, wie Johann Sebastian Bach een heel groot en bekend componist. Hij maakt prachtige klassieke muziek, wat nou nog steeds een soort spelen wordt. Bach wie zo onder de indruk van het verhaal van Matthäus dat er het oorzetten had in een prachtig klassiek muziekstuk. En dat klinkt zo. En dat muziekstuk, dat heet de Matthäus Passion. Er zijn altijd mensen die helemaal net van klassieke muziek horen. Maar er ben ik en protte mensen die het geweldig mooi vinden. En die zeggen zelfs dat de Matthäus Passion misschien wel het mooiste klassieke muziekstuk is wat ooit schreven is. Je denkt misschien dat klassieke muziek er alleen maar is van grote mensen. Maar dan haast het mooi mis, want er ben ik een hele soort band die het fantastisch vinden. En dat komt mooi uit, want in de Matthäus Passion zongen ik een hele protte band mee. En daarom hebben wij aanzien een reportage over het Martini Jongenskoor uit Snits, die te deze dagen smolle druk hebben met deze muziek. We hebben zelfs volle meer, maar wij gaan eerst naar het nice van. De band van basisschool De Tjongeling in Oudebekeep waren toen ze verrast door een beste ambulance die het plein oprieden kwam. In deze nagelnije ambulance kan de band van alles leren over de verzorging van zieke beesten. De beste ambulance gaat bij de squalen in Nederland deel. De squal in Oudebekeep wie als eerste aan de beurt om de auto betellen is uit een erfenis van een oud inwenster van het dorp. Vreed wie het 66 jaar dat Friesland bevrijd is van de Duitsers. De nationale bevrijdingsdag is op 4 mei, maar voor een protte Friezen is 15 april de dag. Op sommige plekken in Friesland is vreed de bevrijding betocht, zoals in Oudenboorn. Daar heeft band van basisschool De Vinnen een oorlogsmonument adapteren, een ruut in de kerken. Ze lijnen ek een krans en droegen gedichten voor. Er is geen hoop om te overleven. Er is nergens hoop voor. Maar op een dag wordt het licht. De vogels fluiten, de nachtegaal zingt. Iedereen voelt zich vrij, verlost van het donker. Een skier bij hobbyboer Zwaagstra in Twieslerheide kregen maar liefst 6 lampjes. 2 lampjes bij een skier is normaal. 4 lampjes is al bijzonder. Dus kun je begrijpen dat 6 wel heel speciaal is. 1 lampje wie heel zwak. Het waard onder een warme lampen in een huislijn. Drinken bij de mems lagen ek net. De reerde lampen en het bijvoorien had net holpen. Het lampje is deergien. Leon Kampstra uit Kastebrege is sopraan in het Martini Jongenskoor uit Snits. Hij kan heel zuiver en heeg zongen. Joet is het een belangrijke dag. Hij zal meedoen aan de Matthäus Passion. Dat is, wist het zelf wel, Leon? Dat is een stuk van Bach en het gaat over dat Jezus aan het kruis hong is en dat hij degom is en dat er daarna weer opstond is. Leon is al een ervaren jongen op zijn jochende lippenzier. Hij had al in grote koren meedien in Apeldoorn, Arnhem, Nijmegen, Amsterdam en Rotterdam. Een jong jongt er in de Schouwburg in Ljouwert. Nou,
Om het jongen van Leon goed jaren te kennen op televisie, docht loedsman Jan Schoen een microfoon is in hier. Zij sjort geen ien in de zelen wat van en van Leon maakt het net uit. Er wordt van de jongens eenzelfde prestatie verwachten als van de professionele muzici. Weliswaar op hun eigen niveau natuurlijk. Maar dat vreegt een bepaalde instelling, dat vreegt een bepaalde voorbereiding en het vreegt echt focus en discipline en gewoon onwijzig erbij blijven. Voordat het concert begint, moet elk weten wat er zitten moet. Niks wordt onder tafel oerlitten. Dus alle keer van tevoren ik naar de wc. Want de eerste helft van de Matthäus-passion wordt het wel oorlog oeren en dan kun je er net zomaar even uitrennen. Satisjen had Leon zijn plicht ik dienen. En dan is het heeg tijd om de goede jongkleren aan te doen. De jongenskleren binnen verschillend van kleur, want er ben joen ex-jongens van het koor uit Roden en Haarlem bij. Martini Jongenskoor Sneek is de enige in Friesland. En vroeger werd ik een jongenskoor in Drachten. Dan praat ik ook een hele hoop jaren weer om. En ik denk van ja, er zijn zoveel jongens in Friesland die mooi jongen kennen. Maar iets in Friesland mag het toch moeilijk om jongens ontjong te krijgen. Het is aardig stil in de Gruttenzeel. Elke ding concentreert hem op wat er dwaan had. En dan begint de Matthäus-passion. Zo nou en dan jongt het jongenskoor mooi. En Leon mist geen nood en geen wut. Ik ben trots op jullie. Ik heb echt genoten vanavond. En tussen de koraal en tussen jullie delen door zat je voortreffelijk stil. Het was gewoon een plaatje. En had Leon het ego dien? Ja, dat is prima dien. Het wie ik net zien eerste Matthäus gelukkig. Er winnen een paar jongens bij van die ons die hun eerste Matthäus zong. En voor elke jongen is dat een spannend moment. En hoe viel de Leon hem deze jong? Het is een beetje zenuwachtig in het begin. Maar we laten gewoon het horen. En waar zou u... Haha, daar rent ze. Te jaren maar... Ja, niks komt. Ja, maar toen hebben we... Halid! Halid! Hallo, Do Reinoud. Hey, waar is door de biddy? Is dat net... Jelger. Ja, kerstmis dan nog hoor. Jelger, van het eerste lip-eye. Wat leuk. Maar doe mij toch net met ijsje? En we ziek je in aaien. Jelger, dat is een nijswaag, toch? Ja. Nou, en daarom binnen we hier. Wat is nijswaag precies? Nou, nijswaag, ja, dat dan just rinst van het loon. En als dan naast is met aaien, dan, ja, dan moest de stakken bij zetten. Waarom? Nou, dan riet de boer er net doorheen.
Om het te beschermen. Ja. Ja. Ah, hier is niks. Gelukkig. Nee, gelukkig net. Oh. Jelge, hoe beschermen ze nou dit nest? Ja, nou, daar stiet de stok en daar. Ja? Zodat die boer er net doorheen riet, dat is dus mijn taak. En de liepen moeten ervoor zorgen dat de beesten hier net bij komen. En waarom zetten ze die stokken er dan zo 4 aan? Nou ja, als ze er te dichtbij staan, dan denkt die lief, ja, ik verliet het, die stokken Die vertrouw ik niet. Nee. Ik heb ook wel eens gezien dat er een ooi uitkwam. Hoe dan? Nou, dan, Zie ze met een oorsbob op? ja, ik roei hier al langs en toen zeg ik in één keer deze peraaien. Dat heb ik al eerder gezien. Ja. En nou, dan zeg ik in één keer een snaveltje eruit komen. En toen, dat stond die in. Nou, gewoon er even bij zitten. Zien, nou, hoe gaat dat verder? Super gaaf. Hoe wie dat om te zien? Nou, wel leuk. Ja, dat snap ik. En kwam toen die vogel eruit en toen? Nou, dan zitten er nog even in. Nou, dan moet ik eigenlijk zo snel mogelijk voort. Want die mem, die wil... ja, dat is die skries weer. Oh ja. En dus die man die wil natuurlijk die beestjes eerst even zien, warm horen. En als ze helemaal donzig binnen, dan is ze erin en dan is ze iets een ziekje. Ik zou de oliemeesting aankomen. Waar ben je? Ja, nou, dat is mijn klasse. Echt, hier? Ja, groep 6. En we geven mij ze dwang. Ja, nou, die wil hier ik graag even komen. Zien naar de haaien. En je zou ze uitlezen hoe het wel je werkt dan? Ja. Kan ik niet eens zien? Hier ben ik een beetje trots op Jelge, dat hij het eerste leer bij had. Ja? Nou, ik kwam op school en nou ja, zijn broer kwam er ik aan. En toen zei hij, ik ben Joet heel gelukkig. En toen zei ik, waarom dat? En toen zei Rimme, die zei toen, nou, Jelge had het eerste leerpaai van de jeugd. Dus toen dacht ik, oh, nou. Geweldig. En wie is de wonen squallen toen, Jelge? Of moest toen gelijk naar het Nee, toen moest ik om 12 uur moest ik naar het professiehuis. Waar het was vaker een leerpaai vonden? Oh, dat ben dan heel soort. Dus dan kunnen we nou naar het volgende nest. Nou, Reinoud, dus juist het was hard smoordrok. Dus ik denk dat ik ze maar even mijn herslit. Dag jongens! Doei, tot de volgende keer! Dag Reinoud! Hallo! Lekker, een bakt ei. Ja, ik heb wel zin in wat, dus ik denk ik bak even een eiken. Het is een hinne-ei, hè? Ja, dat klopt. Dit is een hinne-ei. Ja, daar ben ik meestal die eten oren eieren, zoals lippen-eieren bijvoorbeeld, die ze voeng hè. Maar ik eet eigenlijk alleen nog hinne-eieren. Als je hem schenkt kennen, hebben we hier een hele sammeling lip-eieren. En er is net één hetzelfde. Er zijn al verschillende soorten eieren. Ja, wat is nou de meest bijzondere? Dat is eigenlijk dreig te sissen. We hebben hier lip-eieren zonder kleur. Die zijn eigenlijk hartst wit. En we hebben hier een paar lip-eieren die zijn heel donker. Die liet je bijna zwart. En dan ben ik woens met hele mooie vormen. En dan heb ik hier nog een ei. Dit is het eerste lip-ei van Friesland van 2004. Dat is wel een heel bijzonder eiken. Ik zie dat je meer net alleen nog liepaaien hebt. Het tilt je op van de aaien. Ja, we hebben hele protte verschillende soorten aaien. En we hebben bijvoorbeeld het liedste ei van de brood. Dat heet Justin. Dat is van een goudtoefke, oftewel een goudhaantje. En ik heb het allergrootste ei van de brood. Dat is van een struisvogel. Zo. Binnen er boeten Nederland nog vogels die het gruttere aaien lezen als een struisvogel? Nou, die struisvogel heeft het allergrootste ei van de brood. Hij is wel zo'n 20 keer groter dan een hinne-ei. En hij kan ik wel 15 centimeter lang worden. Nou, zullen we dat ei dan maar bakken? Ik heb wel zin in wat. Nee, ik hoor het bij mijn hinne-ei. Vogels kunnen lekkere aaien lezen, maar vooral heel mooi jongen. Zeker in de maaitijd. Dat kan Ben trouwens ik. Harkje maar eens. De Iepenbieren basisschool De Triangel is een van de 6 scholen in Nederland die het meedoet aan het project Zingers. De bedoeling is om meesters en juffen meer jongen te leren op scholen. Want jongen is goed om taal en ritme beter te leren. Daarom stappen ze maar herhalen op een fiets om jongend tot het dorp te gaan.
Vanuit zingen kan je zo ontzettend veel meer dingen leren. Wij leren de taal via het jongen, leren ritmegevoel, leren luisteren. Waarom zou je bij rekenen bijvoorbeeld niet gewoon de tafels zingend leren? Je houdt heel veel energie. Voor jezelf en aan de baan. Maar de dorst het gewoon veel te weinig. Ik heb een beker in de klas geweest. Ik om de juffen te helpen om te zongen in de klas. De leerkracht is de persoon die dat over kan brengen, het plezier in het zingen. Hier en daar waard stoppen om het krekskreune triangellied te zongen van meesken. Net alleen nog op stritten, maar ook begelijks in het kerken. Boeten, dan klonk het net echt heel goed, maar in de kerk dan klonk het hol omdat het zijn dak om kwam. Ja, toen klonk het een beetje, ja, heel klein beetje echo. En bij de oude mensen, ja, daar klonk het gewoon ook als buiten. En ik zal je wat vertellen van mijn tante de blues. Er zijn hier net nog orenvestjes in petto voor de meesken. Groep 8 zong een blues voor 54+ spultjessaus. Want het water was steek, nu hangt de zielig naast het broekje aan een hanger in de hoekje van de kast. Het ging net hier alleen nog maar over het promoten van jongen. Maar hij komt te vieren dat de squallen op een nij iepenen wordt. We hebben een stuk van de school eraan gekregen en we hebben de school helemaal geverfd. En ja, we hebben een paar dingen verplaatst. We dachten het om naar je squalopening te halen. Oh yeah. Toonsdje wordt de Spiksplinter na je squallen de triangel iepenen in Steggeda. Dat zal dus een heel groot muzikaal feest worden. En wij hadden een heel spannende trickie dit keer. 2 band van de circuskwallen uit Ljouwert door een hele gevaarlijke stunts bij de trapeze. Hoi, ik ben Kim Dekker en dit is mijn 4e jaar op circusschool. Ik ben Sjoerd Boerstra en dit is mijn 5e jaar. It's a tricky, this little one too. What if it is a lunatic, we'll name it after you. Put it in your pocket and pick it up. We're here to entertain, show them what you got. Het waren de doodhang en de voetval. Een pijltje en een weegschaal. En in het begin is het wel eng, maar we hebben het nu zo vaak geoefend dat het nu gewoon leuk is. Misschien Joriem, Kim en Siad straks wel eens in een echt circus. Maar denk erom, don't try this at home. Hey, wat je afzien? Een zitje! Hey, we staan er zitten! Wat? YouTube. Waar ga je heen? Zo alleen. Gelukkig is dit niet echt, maar het zou wel zo kunnen. Ja, zo is het maar correct. Joert is het de landelijke Duits in het pesten. En ik vind alle band met een puikerskwaliteit hebben. En daarom is het ik belangrijk om altijd weer over pesten te praten. Na de vakantie komen wij in check waarom op het pesten. Hoe lijkt het er trouwens maar die maatjesfoto's? Hast u al in makken? Want dat is wel belangrijk, want voor de maaienvakantie maken wij al die foto's binnen. Hè? En na de maaienvakantie maken wij voor de winnaar bekend. En die maakt kans op dit prachtige weefbord. Dus gauw naar boeten bij die camera, maak je die foto en stuur het in via checktv.hives.nl. Check, show en ontdek! Ja, weefborden is natuurlijk hartstikke leuk. Maar sport in een rolstoel, hast u dat wel eens bezocht? Ben in Exmorrawol. En dat is best cool. School on Wheels. Zei je het project? Wees on my dear. Hendry Zijlstra is een sportief man. Hij is vaak op een paard om oren wat meer begrip bij te brengen over sporters met een behinding. Joert is er op basisschool de Oerdracht in Exmar. Ik zit zelf in de rolstoel en ik ga een zenuwspierziekte aan mijn voeten. Dat heet HMSN. Nou, HMSN dat betekent hereditaire motorische sensorische neuropathieën. Nou, dat denk je in bij mezelf. Wat voor rare worden dat al jongen naar binnen. Maar dat houdt gewoon in, mijn zenuwen in mijn voeten die werken niet meer. En die ben kapot en daarom kan ik eigenlijk niet meer rennen. Hendry vertelt dat het zingen hier waarom in één niet meer rennen kon.
Na 3 maanden in het ziekenhuis wisten de dokters het zeker. Hendry zult ernaai in een rolstoel moeten. In het revalidatiecentrum leert er omgaan met zijn nieuwe apparatuur. Hoe riet je ermee? Hoe kom je erin en uit? Hoe maak je naar de wc? Hoe maak je douchen? Al die dagelijkse dingen moest Hendry op een ei leren. En hier aan de band vertelt er over die verorings in zijn lippen. Je gebeurt wel wat met je leven. Dus ik denk aan niks. Maar aan de andere kant, ik heb wel een bepaalde wilskracht. En voor mezelf een positiviteit om het leven een bepaald doel te gaan, een visie te gaan. Oh, dan kijk ik wel een beetje enthousiaster. Goedemorgen. Oh, dat is vol beter. Net alleen jouwt Hendry in het squalokaal les, maar ik leer de band in de praktijk meemaatje wat het is om te sporten in een rolstoel. Op dat is Hendry goed traind. Hij is kampioen in rolstoelrugby en vorig jaar was er tweede van Nederland bij het handbiken. Dat is met de handen fietsen met een soort van rolstoel. Ik vind het machtig mooi werk. Ik vind het heel mooi om valide ben, duidelijk te maken wat het eigenlijk is. Dat ben mijn beperking ik nog heel vol uitwaan kennen en heel pro sporten kennen. Hey, kom maar, tempo, kom op! Om de band wennen te litten aan deze basketbalrolstoel jouwt Hendry eerst wat snelheidsoefening. Door al deze oefeningen begrepen de band in maar een grif beter wat oren band ha die maar een behinding liepen. Ben die een beperking had, die worden wel eens minderwaardig aansprutsen of dit of dat. Nee, die ben gaat even vol leven als een valide ben, alleen ze gaan een beperking. Jouw basketbal in? Ja! Oh, ja, niks. Jouw basketbal in? Ja! Ready? Ja! Jouw basketbal in? Ja! Pak hem maar nou, doe maar. En speel je. Goed zo. Goed zo, kom op. Ja, mooi hoor. Goed zo. Kom op. Kom op, Giel, kom op. Tempo, kom maar. Goed zo, kom maar. Goed zo, goede dingen. En wat had ze nou eens leerd daar in basisschool de oerdracht? Nou, ik heb geleerd dat je heel veel kracht in de armen moet hebben. En ja, dat het best moeilijk is, dat je er wel een soort wilskracht voor hebt. Eigenlijk zijn die mensen met beperkingen best belangrijk. Dat als ze die vragen om te helpen, dat ze dan echt kunnen helpen met dingen. Dat je maar een beperking, dat je dan nog sporten kan ontvangen. Ha, die Tjalling! Die had een beurt in de kiel, maar ik zal hem net met pleitje, want wij komen alle keer een keer aan de beurt. Tenminste, als je jongen bent. Ik ga nog even een bericht van je. Mukusk Vardanian is Fries kampioen judo geworden. Mukusk is al 4 jaar oud en komt uit Armenië. Hij kwam in 2012 naar Nederland en went het nou met zijn zus, Heid en mem in Wietmarsum. De familie Vardania had nog geen verblijfsvergunning, maar Mukusk is wel Fries kampioen geworden in zijn eigen categorie. Lokwenske, jongen. Nou, dat weet al even Joert. Na de vakantie check ik je weer en dan hebben wij een heel spannend verhaal over de Tweede Wereldoorlog. Maar nou wens ik je een hele goede vakantie. Houdo!